Ja. Die trekt van zien hier. Hoe belangrijk is Reduzum voor jou? Nou ja, hoe belangrijk is er dus voor mij? Ik ben hier mijn hele leven, dus het is wel mooi dat het al wat mooi op elkaar staat. Ja, zo. Laten we eens even naar de toekomst zien. Hoe sjost die? Want je hebt een ambitieus plan schreeuwen. Ja, nou, er zitten een heleboel onzekerheden in. En ja, de vraag is ook even van hoe ver komen we ermee? Ik denk dat wij goed op inspiratie moeten vanuit Dwarsbelang naar de gemeente daar om dat voor elkaar te krijgen. Daarnaast ben er mogelijkheden om bijvoorbeeld een eigen dorpscoöperatie op te richten, krijg zoals in Jeensum. Zo de mogelijkheid kunnen wijzen om woningen op te kepen van Elkien die ze afstoten willen. En dan zelf daar een soort met woningbouwvereniging in het begin, waar ook de jeugd in starten kennen. Want je bent dan net afhankelijk van de woningbouwvereniging en de lijsten die, van mensen die van buiten hier in het dorp komen. Maar je maakt ze dan ook zelf verhieren aan wie je willen. Dus in principe een soort met particulier verhier. Wie er een grote inbreng van de meesten die je zitten? Ja, op zich wel. Ja. Kun je eens wat nemen? Wat helst eruit? Nou, we hebben het onder andere over misschien een oren entree gaan van Reduzum, een roenwaai. Dat wie mij helemaal net bekend, dus dat weer wel even verrassend. We hebben het met name nog even gaan over de zwetten, waar wij hier mooi dichtbij wennen. Hoe we dat misschien nog wat aantrekkelijker maken kunnen. Dat het nou misschien wat meer voor hangjongeren is. Dat we er misschien wat meer uit halen kunnen. En wat een romantischer plakje voor het dorp. Ja, Reduzum die werkt al sinds de jaren 80 met masterplan, dorpsvisies. Werd heel iets voor het zien hier vooruitzien wordt naar wat wil het dorp met wat grotere thema's. Verkeer, wijnen, werkje, dwarsmus. Nou ja, nou wie het tijd voor het vierde masterplan. En dat rent dan van 2020 tot 2030. Opschrijven is één ding, maar nu komt het op de uitvoering aan. En daar hebben we zelf de gemeente benodigd. Dus vandaar dat ik het aan jou overhandigen wil. Maar ik even mijn attributen pakken. Want ja, corona, dat kan net zomaar. Maar ja, straks zijn we met de oparbeidje. Dus ik zou zeggen, lees het mooi aandacht. En ik hoop en ik ga ervan uit dat we als gemeente en het dorpsbelang together weer goed oparbeidje. Dan komen we het zien hier. Dank u wel. Goed zo. Wethouder Friese Delstra, jouw eerste reactie? Heel krees en het ziet er knap uit. Hoe is jouw gearworking met Dwarsbelang Reduzum? Nou, dat is een grif van jaar. Graag. En gearworking is poer best. We hebben goed contact per mail, per gesprek, een ronde in het IR, je vergadering. En als er ook even gewoon wat speelt, ga ik mij hem vastzitten, gewoon een appcontactje of even een mailtje. En dat wil ik ook heel graag als je hem dwarswethouder gewoon bewijzen. Zo bereikbaar en laagdrempelig. En dan komen wij nog een heel eind. Dank voor jouw komst hier. Graag niet.